De juf is vastgelopen. Ik heb vanochtend lekker in de bakkerij gewerkt. Dit heb je er nooit uitgelekt zo. Echt dan? Nee. Maakt niet uit. Niet alles saus, hè? Nee. Kijk, dit is een mooie. Hier zijn Eline's aardappeltjes. Jullie kijken naar deze vlog van vandaag. Guusje zit klaar voor haar online les. En je hoort op de achtergrond een geluid. Dat is de online les van Madelief. Kijk, die zijn aan het flitsen met letters. En dat doen ze staand. Dat doen ze niet zitten. Ze gaan ze staan doen. Zal ik het even laten zien? Oké, Flo gaat met jou meedoen. Ze blijft hier staan. Ze is vastgelopen. De juf is vastgelopen. En deze is uitgevallen. Oh ja, maar als je eroverheen gaat, is ze hier aan. De juf gaat eroverheen, zei ze. Over 10 minuten. Nou, dat is het ding van online les. Hè? Dat is allemaal net wat anders dan thuis. Ze komt zo meteen vast op school. Ze komt zo meteen vast weer terug. Ja? Heb je er zin in? Nee. Liever gewoon naar school. Ja. Ja, want anders moet je af. Juf, je bent stilgevallen. Ja. De juf is stilgevallen. Er staat er als een standbeeld. Zie je, het is overal. Het is bij allemaal. Hoor je dat? Nee, we kunnen lekker gaan werken. Ja, je kunt hem starten weer werken. Ik toch even stom werken. Trucken. Ik wil net zeggen. Nee. Nee. Nou, het is wachten op de juf. Nee, Bobet staat op de jufje plek. Oh, maar die juf komt weer al terug. Anders kun je alvast starten met je werk. Anders kan hier. Ja, dan ga je morgenavond zeggen op visite. Mama! Ga je voor haar koken. Weet je nog? Ja. Vertel het eens, schat. We zijn er heel hard aan het bouwen. En hun zijn een toren aan het bouwen. We zijn een knikkerbouw. Mm-hmm. Heel hoge, hele hoge. En ik heb een dierentuin. En dan zijn er twee mensen. En die kijken naar de leeuw en de beer. En ze zitten allebei los, want anders gaan ze elkaar opeten. Oh, ik kom zo bij jou even kijken, bij jouw dierentuin, goed? Heb je ook de aap? Is die er ook? Nee, want anders gaan de leeuw en de beer sowieso de aap opeten. Oh, oké, ja, dat is waar. Ja, ik wilde mijn vlogje een stukje openen met de eerste bijzondere dag zitten weer op van thuisonderwijs. Dan moeten we even zo doen. Ja, moet ik samen even opstaan. Je hebt een langere achterlijn. Ja. Mag ik zo even één broodje met... Ja. Ja, je mag al een broodje pakken. De soep komt eraan. En... Oh, de soep. Ja, we hebben tomatensoep. Hij is wel echt heel lachen. Het is nooit goed bij jou. Jawel. We hebben peestamp. Ja, dat met is spek. Het. Dan moet je nog een pakje gezeven tomaten bij doen. Ja, dat vind ik echt lekker als het wat dikker. Ja, zo krijg je dan wat dikker. Dus ja, ik heb vanochtend lekker in de bakkerij gewerkt en wat opgeruimd vanmiddag. Dus kelder, bijkeuken opgeruimd. Je hebt heel de dag eindafsluiting van het jaar zitten doen. Ja, ik ben helemaal teut gewoon. Ik heb de hele dag naar dat scherm gestaan. Ja, ja. Jij wilde op kantoor. Ja, dat zei ik vroeger al bij. En ik ben al 20 keer gebeld door Sofie, denk ik. Ja, dan heb ik vragen. Dan kom, ik snap formules in Excel. Ja. Heb ik gewoon op school gehad vroeger, ja. Ja, dan zeg je, denk maar, ja, dan kun je natuurlijk een formule aanhouden. Ja, ja, dat is weet super ik simpel, ja. Heel handig. Ja. Ik heb, toen ik 20 was, al een calculatie al gemaakt in Excel voor de bakkerij. Alles heb ik uitgemaakt, altijd alles in Excel, receptenmappen, ja. Noem maar op. Ik heb het allemaal niet gedaan. Ik heb daar nooit voor op school gezet. Ik leer het mezelf allemaal aan. En maar Excel niet, hè? Jij legt het elke keer uit en toch lukt het je niet. Dit heb je er nooit uitgelegd zo. Echt dan? Nee. Maakt niet uit.
Ik weet het. Ik ga het gewoon zelf proberen. Oké. Okay. Ja, ik heb nou is en dan nog vanmiddag. Maar ik heb ook wel eens genomen dat ik iets naar mijn moet weten of zo voor die afsluiting. Ja, dan moet ik je even bellen. En nou deed jouw telefoon het ook nog niet vandaag. Nee, mijn telefoon er En hoe ging je? Nee, oh, kijk, daar zag je gezicht. Wat? Zag je gezicht? Jij? Die denkt dat als ik dan mijn telefoon aan papa geef, krijg ik een nieuwe. Zo, die ogen gingen zo. Oh, ik wil mijn telefoon niet. Zo. Hoe ging jouw online les? Saai. Ja, je loopt ook een beetje als pyjama nog bij. Ja, waarom zou ik omkleden? Eline heeft een hele leuke TikTok gezien. Ja. En die gaan we nou doen, Eline? Ik hè? Niet volgens jou hier. Nee, maar ik giet deze jouw aardappel af. Die soep moet wel aan. Die soep staat daar? Nee. Oh, wel. Ja, dat is niet vol. Ik giet jouw aardappels af. Op het plaatje, hier is je pan. Ja. Je pletten. Nee, je mag hem hier zetten. Wat? Nee, zet de pan. Nee, nee, die pan is warm. Oh, die moet je daar zetten. Deze moet je toch hier, hoor? Nee, ze moet in die bak. Hè? Ja, dan gaat die saus erbij. Oh, je moet toch eerst. Kijk, pletten. Hij bedoelt zich er weer mee. Papa ook moet smijten weer mee. Altijd. Ja, papa? Niet alles saus, hè? Nee. Oh, moet je filmen, mama. Dat is TikTok. Zo. Moet ik dit nou met mijn handen doen? Ik heb mijn lepel doen. Wat mengt het goed? Wat doe je? Foto van mans of via mans Insta. Ik doe alles bij, want ik was ook dicht met die kwast van de onderkant van de. Ja, kan je ook dat doen, hè? Ja. En nu, wat is jouw idee? Moeten we een vork hebben? Dus kan je even een vork pakken? Ik. Oh, laat maar. We hebben een vork en dan? Ja. Okay. Gaat het op de plaat? Dan doen we zo. Ja, zo. En dan wordt dit een soort van bolletje. Een potato of zo. Zo. Warm. Maar. Ja, en dan moeten we nog deze saus op doen. Dus we moeten ze eerst even allemaal pletten. Ik heb natuurlijk zelf vieze rikken, hè? Zo! In de vieze. Kijk, dit is een mooie. Zo moet die. Ja! Nou, niet meer. Hè? Nou, niet meer. Papa, wat doe jij allemaal? Dus we kunnen toch ook weer iets eruit halen? Ja, tuurlijk wel. Let op, hè, dat wordt echt helemaal geweldig. Zo doen en dan. Je hoort een volgende bakfles. Dan moet je maar lekker instrijken met dingen. Dat is ook een hele leuke zo. Je moet nog een bakflesje verzinnen. Hier zijn Eline's aardappeltjes. En? Net zoals in TikTok? Ja, in TikTok kan je het niet proeven. Toch? Zullen wij dat als vlogs gaan doen? TikToks namaken, kijken of het echt zo is. Lifehacks. Ja. Of reclames van televisie. Zijn er al YouTubers die dat doen? Nee. Reclames testen, dus wat ze op de reclame dan kopen of het er ook zo uitziet, net als in de reclame. Ik heb wel eens gezien dat mensen bijvoorbeeld in China zo'n jurk dan hebben besteld. Dan ziet er dan op zo'n plaatje ja. Een perfect model. Dat is al. En dan doe je hem aan, ja, dan zit hij helemaal zo strak en veel te kort. Dat is wel leuk om gewoon met Nederlandse reclames te doen. Wat? Nou, we dan bestellen en dan kijken of het ook zo leuk is. Als je zo'n spelletje koopt of... Nou, van die reclames testen. Bijvoorbeeld die spakkels, we kijken of het er ook zit eruit komt. Ja, van die TikToks, ja. Je kan dan heb ik eens een keer eten, gezien kan bij producten. Dat heb je wel eens gezien bij. Bij Dylan Hagens, heeft hij dat wel eens gedaan al? Oh. Heel vaak. Oh, heel vaak. Jij die doet Telcel doet hij. Ja, Telcel. Daar kijk ik nooit, daar zie je niet meer toch? Telcel. Is het lekker?
je blijft ervan eten, dus dat zal wel goed zijn. Mag ik ook? Maar die net had was wel heel crunchy, deze niet. Maar... Nee, deze is ook een beetje slappie. Oh, warm. Lekker man. Zo. Wow. Wow. Kijk, dit is gemaakt. Kijk. En ik heb eigenlijk. Ik heb de palen gemaakt en Floor de palen, de staanders gemaakt. Ja. Ik heb alle constructies gemaakt en zo. Kijk, bijvoorbeeld hier heb ik dat niet. Ja. Oh, ja, goed gedaan. Misschien kan die ook wel andersom. Ik denk niet. Hij kan ook niet omhoog. Nee, hij kan niet omhoog. Wauw, hij lukt zo. Nu is hij ook veel langer. Leuk! Maar deze willen we wel laten staan. Je mag dit laten staan, maar doe dan die losse dingetjes even in de doos. Ja. Ja. Laat je hele baan staan, de losse dingetjes in de doos. Of stuk maar. En dit was de eerste thuiswerkstudiedag. Morgen om 8 uur zijn jullie allemaal weer bij het ontbijt. Papa is er morgen niet, die gaat vannacht werken. Dus ik ben er morgen tussen de middag, lekker met jullie te lunchen. Dat is wel weer het leuke, hè? En dan willen we weer tussen de middag met z'n allen eten. Dat is toch gezellig? Ja, laat zie jij toch lekker boodschappen te doen. Kun je lekker lunchen. Wat? In de middelbare school dan doe ik nooit meer. Nee. Nee. Thuis. Nee. Kijk, ze komt door aan de glijbaan. De Dora. Oh, het is zonde voor Dora. Kijk. Oh. En van de week moeten we alle kerstversieringen opruimen. Nee. Doe je helpen dan, Madelief? Nee. Dat mag hoor. Gaan wij gewoon zeggen, dan krijg je zoveel euro per uur en dan kun je mooi helpen. Kijk, hoppakee. Ja, zo doen we dat. Kom jij, doe je helpen of niet? Je moet nog wel even... Ik moet nog wel even denken hoeveel euro per uur ik dan ga geven. 1 cent. 10 eurocent. Nee, ik denk zo oud als je bent, zoveel euro. 6 euro. 12 euro. Nee. 13 euro, sorry. Buiten 12. Zullen we dat doen? Nee. Ja. Nee, dan heb ik het meeste geld van allemaal. Nee hoor, is dat niet genoeg? Nee, want ik vind dat je ook wel eens gewoon mee kan helpen. Ja. Je hoeft niet je altijd overal ik denk dat we dan over te staan. Met het hele gezin de kerstversiering opruimen. Nee. Dat is een leuke vlog. Voor geld. Nee. Dat was een grapje voor mij. Oh, voor geld. Ja. Ik doe later, mee al. Later kan je gaan werken voor geld. Ja, als je groot bent, dan mag dat. Die lijkt echt op Mout. Mout doet ook alles voor geld. Als je tegen Nout zegt, spring je in de sloot van 10 euro, hij springt in de sloot. Ja? Ja. Maar wanneer mag ik in de bakkerij werken? Wanneer jij in de bakkerij als je 13 jaar bent? Nee. Jawel? Wanneer mag je nog op een 10e? Ja, dat is een beetje prutsen. Wanneer mag ik in de bakkerij werken? Je mag al wel in de bakkerij werken. Nee. Maar doe je niet. Ja, dan ga ik in de stand. Ja, nou, mama, plant hem eens in. En dan als Floor niet meer wil doen... Zaterdag 6 uur. Okay. En als Floor het niet meer doet, 6 uur moet je om 6 uur doen. En als Floor het niet meer doet, van de bakkerij? Ga ik het op mijn 7e doen. Hij mag vanaf 7 uur werken. 7. Oh. Hm. Oh, dat is kinderrecht of zoiets. Ja, ja. Precies. Vanaf 7 uur. Oh. En dit was onze vlog van vandaag. Dus allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog van vandaag. Morgen om 4 uur zijn we er weer. Doe allemaal een duimpje omhoog. Abonneer niet op ons kanaal. En vergeet op het belletje te klikken. Houdoe. Het is wel heel... Heel knap als de mensen deze vlog helemaal afgekeken hebben. Want hij was vandaag een beetje saai. Het is voor ons er even moeilijk wat we nou moeten gaan doen met het school, met het thuiswerken. Afgekeken in de reacties. Nee, als je het hebt afgekeken moet je zeggen koekenbakker. Ja, dat is een goeie. Als je het helemaal afgekeken hebt tot nu toe moet je koekenbakker in de reacties schrijven. Dan ben je een held. De dagtaak. In de bakkerij staat verboden, hè, wat jij deed, hè? Stan die ging mee om te showen. Dan hoor ik er om voor haar praten. De nieuwe foto die hangt, hè. Sterrenrestaurant.